Ja, je bent er waarom hier op het festivalterrein in Jesterbierum. Wij van Omroep Friesland doen de hele dag al verslag van die 4e editie van de Slachtenmarathon. Op radio, op televisie en nou nog het laatste uren live op televisie. Mooi deelnemers hier op het festivalterrein in Jesterbierum. Ja, en in Jesterbierum het begint heel iets meer op een echt festival te lijken, steeds maar als oeral. De mensen komen hier binnen, stroffelen binnen, worden als helden ontvangen. Krijg het blokje, krijg misschien nog een massage, drink even een pilsje. Muziekluistering. En het bad, hè? Ja, maar kun je hier voelen, hè? Je zit dit hier in het bad. Dan mag je toch dwanroelen, want ik wil hier in het bad zien. Ik vind het al Friesland erop zitten wachten, maar misschien nog ik het wel en ik is het mooi lijst. Oké, dat is beter dan erin. Ik zul het zien, Roelof. Ik serieus. Succes op het festivalterrein. Ilse Hermanides, die staat al de hele dag op Sopsum en zo'n derg wel mensen binnenkomen. En Jerk ze weer net. Ja, en op Sopsum komen nou de laatste kuiers een beetje binnen. Nou ja, nog net de allerlaatste, want die worden om 8 uur verwachten. Dus die hebben nog een oren. Maar hierachter, ja, binnen een heel soort vrijwilligers, die wacht je op haar. Die wacht je op die allerlaatste kuier. Want die verdient het een kopjes op. En die krijgt wat drinken en wat te eten. En nog verzwaring bij de EHBO als dat nodig is. Er staan hier op Sopsum 120 vrijwilligers klaar. Die hebben alles om de joert een mooie dag van te maken. En dat is echt slagen, kan ik je vertellen. Want de sfeer is hier heel goed. Dat is op Sopsum. Dit is Jesterbierum. Die end staat hier boppen de eindstreep. En die eindstreep, ja, de wedstrijdmarathon, die is al woensdag Mariska Kramer en Erik Negeman. Maar dan gaat het er nog om als je op tijd binnenkomt. Hè? Want dat moet binnen een bepaalde tijd, binnen 4,5 uur nadat de start west het. En dan komt die biezenbijn en dan wil je er misschien wel afvalt. Nou, we sturen Simone Scheffen mooi op die biezenbijn. Fleurig gaan ze alweer van start, de marathonrenners. Ze hadden er zin in, al rijdt het nog wel maas. Maar, 20 kilometer. Dan beginnen de pintjes te komen. Nou, krijg je de bregen dan, dan schijnt het er meer best niet vanzelf. Nou ja. Ik mag nou al terug in. Nou, mooi steen. Nou. Voorzichtig aan, hè? Voorzichtig aan. Nou. Is het jouw man? Ja. Dan krijg je er wat mooi. dat krijg ik, dat heb ik al. Oh, dat heb je al? Ja. Nou. Ik zal beschikbaar. Waarop? Ja, ik verzeer me en dan ik ga door. Ja. Verder en door. Maar de binnenwoon liet alles op alles zetten. De laatste renners. Henriette van der Pol. Ze rint. Maar echt makkelijk giet het net. Ze is de laatste. Nou, een beetje zwaar. Ik had vannacht een beetje weinig geslapen. Dus, Ja. Maar ja, ik loop wel door. Je gaat gewoon door. Ja, natuurlijk. En Patrick Dijkhuizen. Oei, hij liep het te dreig te hebben. Maar nee, van ophouden, geen witten. Lukt het? Ja, kom goed. Ja? Ja, ik heb nog even de tijd, hè? Ja. Maar ja, u loopt ook zo nu dan gewoon even wandelen. Moet even tijd kunnen, hè? Ja? Kan dat wel gewoon? Ja. Komt u wel voor 12 binnen? Ja. Makkelijk? Dat is weer wat anders. En ze krijgen alles typen van het publiek dat aan de kant staat. De tijd werkt het dikwijls zin. 4 uur en 30 minuten maaien ze eruit dwaan. Is het toch verstandig? Ja. Ben je gevallen? Hoe lang kom ik, weet ik niet, maar... Want je zit nog een beetje buiten de tijdslimiet. Ik ga gewoon door. Ja. Denk je dat je het einde haalt? Ik weet het niet. Hoe viel het nou dan? Ja. Ga je eruit?
Ja, ik stop hier. 7 kilometer kan ik niet meer. Dat vind ik een hele moedige beslissing voor jou. Patrick, zij stapt uit. Ja, hij loopt even. Zet hem op, hè. En nu is Patrick de laatste. En wat er ik zijn wordt, hij gaat terug. Maar de eerste wandelaar komt er al aan, Patrick, dus je moet wel een beetje gang zetten. Ah, die blijven voor. Denk je? Ja. Die zit vlak achter je. Toch, ik zou toch nog even een jogpasje erin zetten. Dan moet ik hem in de sloot. Kom maar goed. En dan, na 4 uur, 59 minuten en 57 seconden. Daar is Patrick. Ja, het is volbracht. We gaan door. Maar je staat niet in de boeken. Nou, dat is een pers hebben. Wel gefinished. Op naar de volgende. Wils de gewoon mensen dan lekker masseerd worden als ze hier over de finish komen in Jesterbjerm. Ben er ook andere mensen die dan naast de eerste helft matten, naast mij Tjitske de Bruin van de Gor. Hoe druk hij met je het? Nou, het gaat het nou toch wel goed, hè? We hebben wat Probleem, ja? Dus je zit op je kabel. Ja, hoe gaat het, Joert? Nou, het gaat wel goed. We hebben een paar mensen gewoon in het ziekenhuis vervoerd binnen. En we hebben nou in de tent hebben iets van 16 mensen nog die we behandelen. En die gaan het algemeen straks weer gewoon naar huis. Waar hebben ze dan last van? Uitputting. En sommigen zijn wat ontregeld, die hebben diabetes. Wezen dan en dan hebben ze toch wel wat les van inspanningsverschijnselen natuurlijk. En dan rijdt ze wel een beetje verslag. En wat is nou het meeste wat vaak komt dat ze bij Jim komen? Uitputting. En wat doe je daar gewoon? We proberen zo snel mogelijk weer een beetje op te lappen. Dus we houden ze even in de gaten. En sommige mensen weer even een hartfilmpje van maken. En de rest die wordt gewoon even tot rust gebracht. En dan sjouwen we even wat gaat en dan gaan ze dan even naar huis. En gaan ze dan op eigen gelegen niet naar huis? Nee, ze worden vaak ophellen. Door familie of kennissen of vrienden. En we laten ze net alleen naar huis te gaan. Dat kennen ze niet meer. Het waar van Joert, in hoeverre het dat nog maar Jim werk te krijgen? Nou, op zich is het waar prima natuurlijk. Het zin is kind, de temperatuur is goed. Als je de wien is natuurlijk wel een belangrijk iets. Maar het is verder net echt koud. Dus ze hadden wien mij in de regen. Dus dat scheelt al je wel. Als ze de wien in de regen, we zijn dan wel de koud. Ik vind hem hetzelfde, het wordt wel kouder. Ja, zie je vooral bij de finish, hier is het echt koud aan het worden. Zolang ze in de groep rennen, dan valt het vaak wel op mij. En je mag er gewoon om denken dus dat ze net hard worden en dat ze net al te lang hier omheen bloeien. Dus dat is het beste advies, dan zo gauw mogelijk naar huis? Ja, lekker naar huis, onder de douche, lekker warm, skinnen kleren, skinnen sokken, oren gewoon en dan even lekker onderuit. En dan ben je wel een heel oormees. Precies. Oké. Dank u wel, Tjitske de Bruin van de Gor. Net heel druk is het hier Joert dus. Eens even zien. Wij sjuggen nog even op het laatste eind van de route. Want hoe gaat het met je als je die tweede bregen oermat, die slag te tillen? Hoe zit het je dan in de voeten? We sjuggen even. Regen hier zo op de hoorn? Dit weer echt niet in. Ja, dat weer een pittige even niet in. Maar ze hebben kralie, we komen er wel, hè? Heb je nog een beetje puff? Alle puff. We komen er gewoon. Ja, komt al een keer kleren. Geweldig, man. Ja, echt super. Ja, vind je nog wat te doen? Ja, absoluut. Het is weer helemaal leuk. Ja, absoluut. Eerste keer, helemaal super. Of jou niet bent. Dit is een nieuwe methode. Ja, dit gaat voor best, jong. Is dit beter? Dat is volle beter. Maar ik rijd nou weer ons om, want dan rol ik direct naar beneden. Succes! Dankjewel. Wat het nog iets beetje? Nou, de laatste meters, maar het gaat nog wel. Dus, eventjes, hè. Maar wel dreig ze op het einde heen? Nou, dreig. Voelt daar. Het wordt beter waar. Van de mooie is vol minder. Dus, nee, dat... laatste loodjes, maar
Dat valt daar. Ja, wij staan hier, wij denken nou, wij komen hier aan een nieuwe meisjes en die zitten er helemaal doorheen, maar iedereen lijkt het hartstikke vet. Ja, iedereen is goed getraind, denk ik. Ik weet het ook net, maar nee, het gaat knap. Weet je de meesten nog een soort hel bieren? Nou, valt eigenlijk wel mooi. De meesten die vregen er wel om en dat is meer voor de lol dat ze iets nodig hebben. Maar sommigen die het leven net, maar als je een hooi aan, dan ben ze er wel blij mee. Ik heb het idee dat meesten nog wel aardig fit zijn. Ik zie net een soort die er dwars doorheen zitten. Nee, dat valt me alles mooi. Ik zie toch dat het slimmer zou wezen, maar ik denk dat dat mag komen. Die komen letter op een dag. Ja, dit zijn de professionals en de fitsten, denk ik. En de horen die denk ik dat die het toch zwier krijgen, dat zit ze in. De hele dag zit ze al van radio en televisie op Sopsum. Ilse Hermanides, hoe is het daar nou? Nou, het is echt wel rustiger rondworden. Er zijn nog wel mensen die hier komen, maar er ben ik mensen die duidelijk rustig ronddogen. Even zitten, even wat eten, even wat drinken en dan ze staan er gewoon weer verder. Maar ja, ze hebben nog alle tijd, maar volgens mij ontjelven over bij Jim binnenkomen. Ja, er zijn al die mensen, groepen, vriendinnen, vrienden, mensen die het met werk rennen. Maar dan ben ik families. En hier zit ik een familie. En we hebben hier André Boersma en Jan-Peter Boersma. Jo, ben je die jood, hè? Ja, dat klopt, ja. 40 jaar, dus dat was speciaal, hè? En toen dacht jou, dan moet de zon maar mooi. Ik neem het heel gezin mee. Ik had een vrouw en een ben al mij. Mijn schoonheid is mij. Dus hartstikke leuk. Maar ja, Jan-Peter, hoe oud bist je eigenlijk? Ik ben Jorgen hier. Jorgen? En daar heeft nog wel 32 kilometer doen. Ja. Hoe gaat het, Marty? Goed, hè? Ja, viel die goed? Ja. Moest nog het zien? Ja. Dat is juist wel zitten. Ja, net heel veel. Nou, dat bist wel een van de jongsten, denk ik, die ik je het zien heb. Eigenlijk is de adviesleeftijd 16. Maar wat toch jou heid? Dat ken er wel? Hier rent was een lip. Ik denk, komt altijd goed. Ja, geen enkel probleem. Nee, we hadden avond vandaag even oefenen met Jalen en dat ging ik best. Dus ik zei, nou, mat er maar voor. Dan rennen we Miek uit met je al. Ja, samen uit, samen thuis, hè? Nou, 40 ben je al Aans nog even een feestje? Nou, ik weet net dat dat er niet zegt. We proberen het nog wel even. En wat is het straks de wandels thuiskomst? Over de bank. En dan? Televisie. Even lekker rustig niks doen. Ja. Nou, ik zou zeggen succes nog even, maar die laatste 10 kilometer. Dank je wel. Hoi. Ja, hoi. Hij gaat lekker aan op de bank televisie zien en grut gelijk had er, want dit programma wordt ik herhalen. Dus als je mooi doen hebt, dan heb je nog tijd genoeg om dat te zien ontmoen tolle voeren te. Nou, er zijn een heel soort mensen die hun eigen verhaal hebben om deze slachten te rennen. Liek Carina Twerda. Zij zoeken mooi haar huid rennen, maar haar huid is 2 verstoorn om kanker. En zij hier ziet van wat er gebeurt. Ik ren nou die tocht om geld in te zamelen van het KWF. We zochten naar Vlienenwiek op, doet ze trainde en toen wie het waar wel heel min. Het wordt zwier. Net alleen vanwege erin, omdat ik gewoon veel meer traind heb uiteindelijk. Maar ik gewoon geestelijk. Het is gewoon, ik zal de hele dag zal ik maar realiseren van oké, ik zoek dit maar mijn huid van. Hij kent het nou net met wand, maar het gaat mij gewoon, ik wil dat de krijst naar ogen krijst iets en dat zal ik bij mijn huid brengen op het graf. Want hij had dat gewoon verzinnen. Dus hij had hier de ziekte van Gravitz, dat is een niercelkanker. Het komt bij 1500 mensen voor per jaar en er is geen behandelmethode voor. Wat wie die huid van man? Een serieuze man, een hele lieve huid. Het wie echt mijn maatje. Ja. Wij dienen heel soort dingen dienen wat te geren en hij werkte bij een bank, daar wie die agrarische adviseur.
En ja, hij leefde van zijn werk, maar hij leefde ook voor ons, voor zijn gezin. En ja, we missen hem echt verschrikkelijk, echt. Ja. Ik ren dan wel voor de kankerbestrijding, maar het is voor mij echt gewoon een eerbetoon aan mijn huid. Ik bedoel, ik heb een geweldige boom aan mijn huid. Ik vind gewoon, mijn huid heeft het gewoon echt verzinnen. Ik ben zelf binnen Grutbracht in Fransje. En had ik als die slachte bregen erin, dan zag ik zo aan de rechterkant zag ik het kerkje van Dwaaiem en daar laat mijn huid laten begroeven. Dus ik ren uiteindelijk gewoon naar mijn huid daar. Uitrennen zul ik hem. Want ik al zit dat bloed gewoon echt 10 centimeter in mijn schoen. Ik ren hem gewoon uit. Hoe is dat denk ik door de finish komen? Kroepend. Ja, ik had ik strompelend op een knibbels over de finish. Nou, ze heeft het helle hier en ze zit nog gewoon op haar beide voeten. Ze heeft het helle en dan ben je net helemaal op een knibbels gegaan, hè? Nee, ik wel een beetje strompelend, maar dat kwam omdat ik bij de slachte tillen erop mijn knibbel ging. En ja, maar ik had helle. Dus dus toen op die bregen stiest, ik ren eigenlijk naar Dwaaiem, naar het graf van mijn huid daar, dat hoor ik in mijn gevoel erbij. Heeft dat extra veel? Ja, de hele tocht. Ik bedoel, van de morgen raad alles, is een vak. En dan denk ik op een gegeven moment, ja, hoe je dat best om helemaal mijn huid te staan. En onderwijs zei ik van, ja, goh, waar zouden wij het over horen gaan? En dat soort dingen. En het wie echt op een stuit dat ik toch van, ik ken echt niet meer, maar ja, de kist wel op, ja, maar dat dorst net. Heeft hij er terheen sleden, sleept? Ja, echt weer. En gewoon, maar ik al die sms'jes die ik onderwijs kreeg van mensen en via Twitter berichtjes. En mensen die mij op een of andere manier herkenden. En dat ze zo'n van, hey, kom op. En de kist het dus niet hard zo grutsk op die wijze. Dus ja, het wie heel mooi. Ja. Heeft het blokje gekregen? Ja. Heeft het bij die? Nee, ja, die mem had het. Die mem had het, maar er gebeurt nog wat speciaals mee? Ja, ik breng hem eens naar mijn huid. Arsenal? Ja, hij had het verzinnen. Ik bedoel, de kist wel, ik kan al 42 kilometer doen. Maar morgen dan kan ik wel weer normaal rennen. Maar als je kanker hebt, dan wist net of er nog een moon is. Ze wist net hoe dat komt. En dan kist net op Jan. Dus ik kon nou ook net op Jan. En ja, dit moest gewoon. Het is toch een droevig verhaal. Een verhaal dat een heel soort mensen redt. Misschien op dit stuit wel dat ze zitten te zien, dat ze het herkennen. Maar is dan toch nog ergens die vreugde uit die 42 kilometer? Hè? Is dat toch nog ergens? Want een heel soort mensen ben ik wel heel blij. Viel dat toch ergens van blijdschap? Nou, ik ben ook heel blij. Ja, toen ben ik absoluut dat. Maar ja, tuurlijk. Maar dan wist ik gewoon dat het voor een goed doel dienen had. En voor een doel dienen. En ik bedoel, ik kreeg sms'jes van mensen die zien mij zijn van, moest ik even een stap zetten voor die of voor mijn huid. Want mijn huid is correct staan. Of mijn huid is in jullie lijn staan. En ik zoek het mooi vind als ik een stap van mij zet. En dan ben ja, gewoon bikkel gewoon terug en doch dit. En natuurlijk is het mooi om een hele bak geld op te hellen. Maar ik krijg mijn huid net mooi weer waarom. Maar het is wel gewoon zo, ik wil gewoon dat mensen echt genieten van het leven. Nou, en als ik dan zorg om me heen en om de mensen niet nog weer hoe de streep komen, dan gebeurt dat. Hey, bedankt. Okay, mooi verhaal. Ja, het is een blote en ziekte. En Martin Dierman zo vol mogelijk genieten van het leven. En genieten, dat dienen ze in al die 22 dwarpen. Werd ze wekenlang met mannen machten de gongwest binnen. Om die kuien dus de trog te slepen. Om ze wat speciaals mooi te jan. Nou, een van die dwarpen, dat is Achlem. En in Achlem komen de mensen die te slachterinnen echt dwars terug de dwarp. En hoe dat eruit ziet, Douwe Boersma maakt een verslag. Die trots op wezen dat dit allemaal zo gebeurt. Ik heb vanmorgen met een Hollander praat, die man had hier nog nooit geweest en die liep dan die tocht net. En hij zei, die komen over zulke vreemde stukken langs. En zei, onvoorstelbaar dat wij zo lang sturen. Maar hij zei, het is zo. Wat ga je nou al die bio? Wil je kijken? Ja, dat mag wel. Even zien hoor. Koude macaroni-schotel. Dat is goed wat erin. Gratis af te halen. Nou, hij heeft er nog niks van gehad, dus dat zal wel niet goed zijn.
drinken, fototoestel, lepels, brood. Oh ja, extra schoenen voor mijn man, maar dat is er niet nodig. Dus. Maar ga je nog wat speciaals dingen omdat je hoest de keer hebt en ja, je komt toe zien door het meesten wel? Helemaal niks. Nee? Nee. Verkeep het zichzelf. Maar is dit nog goed voor de verkeer van het hoes of nee? Ik weet het net, ja, hoe meer mensen het zeuren, hoe beter het is natuurlijk. Ja. Dus dat is nooit wat mis mij. Dus dat zijn bindsymbolen dan mij? Nou, dat mij dat voor mij, ja. Wij zijn hier super. Ja. Zit hier de hele dag al wat te zien? Ja, van de morgen al de hutrenners jongen. Nou, en toen de renners. Dus ook de hele dag hier gezellig. Ja, volle meer ken je ook net of wel? Nee, maar ja, ik hoor het net meer. Dit calculeren we in vandaag. Ja, want het dwarp uit, dat is zo'n beetje onmogelijk? Ja, dan moest de auto al boeten uitzetten en dan kun je het voortkomen. Ja, kun je al een keuze maken? Freek, wat voor ijs wil jij? Je toch maar even de doorriepen? Ja, nou, meestal gerieven, nou, dat we dat noemen. Ja. En verkeer je wat? Ja, ik heb heel aardig ijskost verkocht. Ja, dat gaat poel best. Ja, maar ja, de rinders net, of wel? De rinders net, nee. Nou, nee, maar de kuiers, zoals nou, die hebben meer tijd als de hutrinders van de morgen. Dat is weer. En bij de meesten gedaan natuurlijk. Ja, en ze rennen er wel aan, hè? Ze rennen er wel vooral, schat wel nedig, denk ik. Henny Spiekstra van Snits. Je zeggen haar misschien al in het eerste uur doet wie een item van haar hier dat zo'n train weer voor de slachten. Want ze rekken begint het hier slim ziek en de artsen zijn die slacht erin. Nou, dat wordt hem eigenlijk net. Maar je stiert naast me, dus je het helle. Ja, ik heb het gehaald. Yes! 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 I did it! Nou, en dan kan je zien dat het toch wel lukt. Gewoon doorzetten. Ja? Nou ja, in januari had het niet gekund. En ik ben 3 maanden verder aan het trainen gegaan met mijn vrienden. En die hebben me er ook doorheen gesleept. En die zei ook van, we gaan nu een schema aanhouden en lekker door. Gewoon lopen, oefenen. Wat is het moeilijkste onderwijs? Ja, die natte stukken toch wel in het begin. Het was heel nat. Zwier om te rennen dan, hè? Ja, en aan het eind, het laatste, de wind. Uiteindelijk de wind, die slaat je bijna om. En dan zit je wat wiebelig op de benen en dan... dan komt er een wind en dan je bijna om tegen iemand aan. En je bent allemaal wat in een ongelijke vloer, weet je wel. Een beetje wat gras. Wat zie je er volgens mij heel fris bij. Ja, uiterlijk. Uiterlijk. Maar van mijn voeten, nee. Mijn voeten, ja, ik zou misschien nog wel door kunnen lopen. Maar mijn voeten doen erg zeer. Ik heb spierpijn overal. Wat doet dit nou mooi, dat je hem helle, hè, de slachten? Ja, geweldig. Ja, geweldig. Het is, ik weet, vorige keer was ik heel emotioneel. Dat ben ik dus niet. Ik weet niet hoe of wat, maar... Ja, ik ben gewoon verbijsterd ook dat het me gelukt is toch. Ja, dat toch. Op een gegeven moment was 30 in beeld en dan denk je nou, ik moet nog 12, weet je wel. Nou, het is niks, maar het is wel heel wat dan nog hoor. Nou, die 30 is dat heel veel. Jouw een stuk zelfvertrouwen weer in je eigen lief? Ja, absoluut. Ja, weet je, je weet dat je het kan en dat je gewoon moet proberen je grenzen te verleggen steeds. En gewoon over bepaalde grenzen gaan en doorbijten. En met hulp van al die mensen eromheen en geweldig, zo enthousiast en zo. Dus ja, ik heb genoten. Geweldig. Moeten we nog maar even share op camera, want jij het verdienen, hè? De slachtenzegel. Ja, nummer 2. Wat is nou je volgende doel? Nou, ik denk dat ik eerst ga rusten. En dan zien we het wel weer. Het is nog een tocht in Friesland die heel leuk is. En dat is de... ik ben even de naam kwijt. Nou, in ieder geval 25 kilometer. En die is in september. Dat is leuk om af te ronden. Want ik wil het wel bijhouden. Niet dat ik nu stil ga zitten. Gewoon toch blijven oefenen. Hè? En dan hou je je conditie goed. Dus ja, ik ben blij mee. Geweldig. Mooi dat je het helle hè? Ja, en lekker bekomen zoek, zei ze. Ja, heerlijk. Dankjewel. Henny Spiekstra van Snits. Zij het helle sinds hoe de finish kwam. En ze kan ik nog redelijk praten. Dus dat ging nevens mij best goed. Wat nou op de finish zit. En misschien wel mooi in mijn rint is Roelof Loosma. Nou, dan komen ze aan. Mooi nog 400 meter rond de streek. En dan is er haast. Kind nog hier voor je nog even een sprint, Loeke. Even een sprintje. Nou, wat wil ik weten? Hoe wie het? Uitstekend. Ja? Ja, echt weer geweldig. Dus je er een aardig kwiek uit. Ja, nou, dat denk ik. Ik ben hartstikke een kwiek. Hoe wie het?
Maar ik bedoel, hoe wie het qua drek en zijn dat speelt. Want ik zeg de laatste groepen, die ben skinner als de eerste. Er zit een heel mijn stukje in daar bij Jeste weer, maar voor de rest wordt het voelt tegen mij. Echt, ja. Okay, nou, je mag wel weer verder. We zien je nog even een paar oren op. Ja, je bent een paar man. Nou, je maakt wat vrije. Wat ben je van elkaar? Frun. Frun. Ja, zeker. En ja, nog wel. Waar het water in lult? Ja, hij heeft mij erin lult. Ja. Ja, en dan zou je het misschien bij waanzinnig Frun meer? Nee, dat valt wel mooi. Nee. Goed bevallen. Ja, hoe wie het? Ja, mooi weer. Hier, vanochtend wat regendruppels, maar nu prachtig weer, dus kan niet beter. Wat wie het tempo? Waar joeg het tempo aan? Ja, ik wou eigenlijk wel wat te hut, maar ja, ik heb van die moeilijke schoenen hoor. Dit is zin? Oh god, ja, dat lijken wel handschoenen. Ja, het is wat wanten, ja. En rent dat wat? Nou ja, dat nou toch wel. Dus als ik die laatste 100 meter helly, dan komt het goed. Hey, nou vraag ik hier een paar mensen of ze nou even dat laatste stukje even een sprintje loeken kunnen. Zit het er nog in, bereik? Ja, wat mij betreft wel. Maar... Niet de eerste, jongen. Oké, komt ie. Onderwijs is er van alles te zien en te dwaan, want kunst en cultuur, dat maakt die slachten vanzelfs ik ta. Die slachten, die bijzondere tocht om te rin. Nou, een heel soort wie er onderwijs te dwaan. En een van die dingen, Herman Sielstra giet erheen, wie kermis op de Kluw. Bij Hidaat op een Kluw ben ze al betiet dwaande mij het opstarten van de kermis. Jannie van der Valk had mij de diekmaster op het terrein slipt, maar ze is nog wel wat sluug. Ik heb vannacht sliepen, ja. Tenminste, poging tot. Nou, het roinde nogal wat en het begon te sliepen. Op een luchtbed in de sliepzak en ben ik het wend. Ze hebben hulp kregen van de culturele haardstad 2018. Die had decorbouwer Jaap Groen ter beschikking gesteld en van het theaterregisseuse Lieke Bruinzeel. Het thema van de slachtenmarathon is dit hier onderwijs. Nou, toen hebben wij hier op een Kluw bedacht van onderwijs. Waar doe je dat mee? Met squan of met een fiets of met een trekker of met een dinges. Dus wij zetten voor elke kilometer 10 dingen daar. Dus wij hebben met de hulpbevolking van Hidaat, dat binnen 130 mensen ongeveer, hebben wij aan het wikkelen in West en aan het squonverven. En wij hebben nu langs de uurvak van de slachten 420 dingen staan. Bij Hidaat had ik de mooiste dictie. Ja, wees, kun je binnen al heel eind. Nou ben je op een Kluw, welkom. Doosie van het toiletverlijstertje voor het welkom. Dus als je wat mag, dan eerste tenten. Bij de Benne EHBO is het heel erg druk, maar gewonnen. Ja, we hebben wel meer dan 10.000 gewonnen. Ja. Dikke slachting dus. Ja. De band samelt je heel 10 en de opbrengst gaat naar haar nieuwe veilige speeltuin. Nou, dan kan je daar balletjes gooien en dan doen we dat, dan gaan we naar je speeltuin en mag ik zien. Wout Sielstra is er ook en die bleek theatraal nog wel talent te hebben. Nou, hier keer. Hou beter stier. Oh, nou, dat doen we het zo een keer. Ja, maar die stier is 6 uur, jongen. Ja, mooi bij mij. Dat riekt even, hè? Zou ook zijn gillen jaren. Kom maar, ja, ik zal net die 3 zijn gillen leggen, jongen. Nee, zou ik. Ja, en hij had het zijn, want hij wie op ziek naar iemand die in bad ging en dat wie ging in, dus dat doet het zelf. Ja, en hoe is het? Heerlijk, nou, ik heb het wel verzinnen, hè. 2 uur lang verslag van. Ja, dan verzin je dit. Ik bedoel, die kuiers, let die kuiers maar even zitten. Wij verzinnen even een badje. Komt ze erbij? Nou, ik wil die regenhaas wel even van, want het is mij loopt toch wat te kort. Ik al is het wel een heel warm bad. Dit weer de 4e editie van De Slachten. Wil je het nog waarom zien? Dan kan dat, want dit programma wordt de hele joen herhellen. En ontmoen, tolle voeren is dat nog te zien. Voor nu, bedankt voor het zien en ontmoet een keer. Hoi!